Nou. Voor de mofkes maar aan, hè. Doen we dingen even nog, hè. Oké. Ik heb KI-les, dus kunstmatige inseminatie. En ik doe het specifiek bij rundvee. Ja, is goed. Ja, oké. Ja. Ik ben Jan van der Leij en ik ben 88 jaar. Wat zei je? Ik ben dat ding nu kwijt. Oh. Ik weer maar hier wachten al bij de boeren om melken te leren. En ik weer, daar ga ik altijd omslaan. Ik tijdens de landbouwskwallen, dat ik naar de landbouwskwallen ga. Ja. Ja. Maar ik ga nooit bij een KI-vereniging werken. Ik ga altijd, daar ben ik bij de gezondheidsdienst gekomen, naar een cursus volgen hier, KI. Ja, is goed. In die tijd werden de beroepsinseminatoren opgeleid en daar ga ik mij helpen. En dan gaan we altijd in de Brada in Leeuwarden, in het slachthuis. En daar oefenen we, krijgen wat we hier doen. Waar moet ze nou op letten? Ja, ze moet nu het inbrengen en in die cervix, daar zitten ongeveer 3-4 ringen in en daar moet ze proberen doorheen te komen. Alleen de kaai ben net dun, dus zit het dicht. Hè? Maar als ze op de 2e ring bent, is mij meer goed genoeg. Maar op een duur, als je insemineren wil, dan moet je door de 4e ring heen en dan langzaam uitdrukken. Wel heel langzaam uitdrukken, want door dan krijg je beschadiging aan de siercel. En wat is langzaam uitdrukken? Want dan ben ik meestal tussen die snappen dit zelfs net. Nee, nou dat is zo. Sa. Sa. En net dit. Poem, in één keer. Want dan gaan de stukjes voor de siercel houden en dan haal je alleen nog een bolletje en die kan het bevruchten. Maar nou doe je dat wel. Ja, maar dat liet ik even zien dat het net maakt. Maar hij wordt nog vergriend. Ja, er zit niks in, hè. Het is een beloze ritje. Ja, mijn huid, nog van mijn vader hier bij waarom, heb mijn huid het leven van de lijn. Ja, via de squallen, hè. Ja, via de hege landbouwschool in Lauwer. En ik zei het in mijn huid, ik krijg van de lijn, die geeft mij leren. Oh, nou, die heb ik gewoon voor vroeger. Ja. Ik wil grappig dat hij mijn huid het leerde ik en nu kan hij mij het leren. Het is toch prachtig van de lijn, Ja. dat je al die generaties... Ja. Ja. Ik moet erom denken dat ik geen treden ging. Ja, dat is dan heel mooi. Nou ben je hier net samen op een plaats. Nee, nee. Hij was vroeger in Zwitserland, trainde er in Davos en dan was mijn broer die woonde in Zwitserland en die klokte hem altijd de tijden. Ja. Van der Leij die signies krijgt. Ik jou les bij een bekende boer. Ja, vroeger wat meer dan nou, maar ja zeker. Ja. Ja, nee, Want ik ken hier elkaar van. Ja, nou ik heb eerst meneer en ik van Jan leerd, zeg maar hier 15 jaar denk ik of zo. Ja. Krijgt ook ophouden met het rijden. Ja, ik denk het al. Hè? Ik denk wat toen 4 jaar of zo. Ja. Want van waar is deze plaats? Dit is van Is Postma. Ja. Nou, het meeste net weten waar er is, maar heb je een keer Olympisch kampioen, hè? Op de... Weet je hem dat nog? Ik weet net hoeveel meter. Ja, 1000 meter. 1000. 1000 meter, ja. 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 Wij doen al wel even in de archieven en Ja, dan zie je me dat wel even zo. Ja, de Omroep Friesland weer erbij, dus ja. Dat mag En wij wel, weten ja. in. Nagano, Japan. Oh ja, En hij blijft de Amerikaan goed voor. Een prachtige opening komt hier aan. Jawel, 16,90 is goed voor Postma. En wie je iets wat een goede leerling? Ja. Ja, hij is meneer hetzelfde nooit. Ja, we hebben inmiddels al heel wat keien, meneer. Ja. En dan Nee, maar op zich ging dat wel goed. Ja. Maar die bocht gaat goed. Nu gaat hij goed. 1,11 blank de tijd van Shimizu. Hier is Postma 1,10,64.
Snelste tijd, nieuw Olympisch record, nieuw persoonlijk record. En hoe wie je Van der Leij als docent? Nou ja, hetzelfde als het er nou is. Enthousiast. Hè? En dat is op zich wel... ik vind het wel mooi. Ja, mensen... dat die zo'n enthousiasme gewoon voor het boerenvak. En voor... ik voor het insemineren. Ja, gewoon sowieso. Dat is wel belangrijk dat je dat opbrengen kan natuurlijk. En hoe had Van der Leij het er hoe dat het wel eens tijd wordt om hem op te houden? Leest u daar wat van? Nou ja, ik weet het net. Ja, de jaren zullen wel tellen een keer op een gegeven moment. Maar ja, kleren, had het nou de laatste keer of de ene laatste keer of de tweede laatste keer, ja, dat is altijd moeilijk zin natuurlijk. Ja, dat mag er zelf maar weten. Ja, daarom. Dat is wel goed hoor. Ja, mooie bevliedering. Ja, keurig.